Na de vondst van 100 cobra's onder iemands bed in Zierikzee gingen wij eens uitzoeken hoe je eraan komt en hoe gevaarlijk ze zijn. Wow. Want die klap is harder dan je denkt. En verder in deze uitzending. Burgemeester dacht niet aan ingrijpen. En kruipruimtes gesloopt op zoek naar man. Goedenavond. Meer dan 100 cobra's vond de politie vorige maand thuis bij een minderjarige in Zierikzee. Een cobra is zeer zwaar, illegaal vuurwerk dat ook nog eens makkelijk ontploft. Verslaggevers Carmen Wisse en Mark van Leijden gingen naar aanleiding van de vondst op onderzoek uit. Hoe makkelijk kom je aan cobra's en hoe gevaarlijk zijn ze? Ik ben onderweg naar een plek in Zeeland om illegaal vuurwerk te kopen, namelijk 3 cobra's. Ik heb met de koper afgesproken dat hij anoniem blijft en het is natuurlijk hartstikke illegaal. Dus we hebben ergens afgesproken, ik ga ook niet vertellen waar. Nou, ik ben aangekomen op de plek van bestemming en nu kan ik eigenlijk mijn vuurwerk hier gewoon kopen. Vanuit de auto, dus dat gaan we nu doen. Ja, het ziet eruit als eigenlijk een handgranaat, hoe de meesten het zeggen. En je steekt het aan, er komt een enorme knal vanaf. Nou ja, de vuurwerkliefhebbers weten zelf ook dat het een enorme adrenalinekick geeft. Een fijne adrenalinekick en dat vinden we leuk. Ja. Waarom verkoop jij dit? Natuurlijk om wat extra geld te verdienen. En in mijn gebied is het heel makkelijk om er vanaf te komen, dus dan een leuk extraatje. Voel je jezelf daar dan niet verantwoordelijk voor, omdat je het verkoopt? Nee, dat doen ze toch zelf. En als ik er vanaf ben, voel ik geen verantwoordelijkheid meer eigenlijk. Nou, inmiddels zijn we op het veiligheidscentrum in Vlissingen, want daar heb ik die cobra's naartoe gebracht nadat Carmen ze had opgehaald. Roland, wat kunnen we verwachten als ze deze tot ontploffing brengen? Ja, werkelijk waar geen idee, want ik heb ze zelf ook nog nooit gehad en ontstoken, dus we gaan het zien. Gehoor beschermen en veiligheidsbril op. Ben benieuwd. Wow. Dus Roland, dit is het effect van 1 cobra? Ja, valt niet mee. Dit zou je dus niet overleven, bij wijze van spreken. Nee, als je daar zo zit, dan zie je er denk ik net zo uit als die pinguïn op dit moment. Ja. Nou, gelukkig hadden we dit in, Roland, want het was een behoorlijke plof die we hoorden. Ja, dat is zeker. Dat was een behoorlijke plof. Ja, nou hebben jullie dit op een gecontroleerde manier gedaan, ja, om zo weinig mogelijk risico te lopen, ook hier zo op het veiligheidscentrum. Zeker. Hoe pak je dat dan aan? In dit geval hebben we contact gezocht met een specialist en die heeft ons geholpen in de juiste richting. En daarbij hebben we dus gebruik gemaakt nu in dit geval van lange, veilige lonten. In de praktijk, als iemand dit zelf doet met illegaal vuurwerk, die heeft niet zo'n lont. Nee, klopt. Hoe groot zijn die risico's dan wel niet dat er iets fout kan gaan? Er kan altijd ergens een foutje zijn in de productie of wat dan ook. Ja, het risico is gewoon hoog. Ja. De impact van 1 cobra hebben we gezien. Ja. Wat is de impact van 100 cobra's? Ja, dat is enorm. Ik bedoel, als je zo onder je bed ligt, zoals in Zierikzee meen ik dat het was, ja, dan ligt de voorgevel misschien wel eruit. Ja, dan het leed is niet te overzien. De burgemeester van Rijmerswaal heeft geen seconde gedacht aan ingrijpen afgelopen zaterdag in Ierseke, toen zo'n 100 zwarte pieten tegelijk door het dorp liepen. Vorige week werd de officiële Sinterklaas-intocht afgeblazen na spanningen rond mogelijke demonstraties van voor- en tegenstanders van Zwarte Piet. En toen stonden al die pieten er ineens alsnog. De burgemeester van Rijmerswaal, waar Ierseke onder valt, had wel geruchten gehoord, maar zag de actie toch niet echt aankomen. Hier is een spontaan alternatief ontstaan in de gemeenschap van het dorp. Ja, wat een enorme omvang kreeg en wat zich in de loop van de ochtend stapje voor stapje natuurlijk ontwikkelde. Dat konden onze mensen van de veiligheid wel beoordelen. Er is geen enkel moment geweest dat de burgemeester wilde ingrijpen. Nee, er was geen aanleiding voor. Onze mensen waren continu met mij ook daarover in gesprek. En er was geen aanleiding om voor iets te vrezen en in te grijpen. Laat staan dat het ook echt tot een bepaalde situatie kwam, waarbij we hadden gezegd, dit gaat een grens over.
Hoe het volgend jaar zal verlopen, met of zonder Zwarte Pieten, dat weet Lutijn niet. Ik ga niet zeggen dat het ja is of nee is. Daar hebben we nog een jaar de tijd voor om daar met elkaar over in gesprek te zijn. En vooral vanuit het perspectief dat je een mening mag hebben en mag houden over de verschijningsvorm. Maar ik zou vooral willen koersen, hoe kunnen we voor de kinderen iets organiseren waarbij de grote mensen er geen spaak in het wiel stoppen. De Nederlandse Vissersbond mag chemiebedrijf 3M voor de rechter slepen voor de PFAS-vervuiling van de Westerschelde. Dat heeft de rechtbank bepaald in een tussenvonnis. 3M wilde de rechtszaak al laten afblazen nog voordat die inhoudelijk behandeld gaat worden. 3M zegt dat de lozingen van het bedrijf in België waren, dus dat het geen Nederlandse zaak is. Maar daar gaat de rechtbank niet in mee. De schade is juist in Nederland, doordat vissers niet meer kunnen vissen in de Westerschelde, is het oordeel. Of 3M echt aansprakelijk is voor de schade zal tijdens die inhoudelijke behandeling aan de orde komen. Het enorme kunstwerk Broden en Vissen van Johnny Berends is officieel onthuld op de nieuwe locatie. Een silo van Verbrugge Terminals in Terneuzen. We zijn eigenlijk een soort huisvader voor het kunstwerk voor de komende 30 jaar. Want een gebouw wat groot genoeg was voor dit kunstwerk, dat was niet zomaar gevonden. Ze klopte bij u aan en toen dacht u meteen ja? Onmiddellijk. Ik moest er geen seconde over nadenken. Het kunstwerk hangt nu zo dat het goed te zien is voor de medewerkers, maar niet voor het gewone publiek. Toch was er een artistieke reden om het juist aan deze kant te hangen. Ja, maar aan de andere kant op een bepaald moment van de dag, dan zou het licht erop staan, maar dan valt dus de zon net precies andersom dan het geschilderde licht. Snap je? Dus wat dat betreft is dit ook voor de illusie van de schildering de beste kant. Vanwege nieuwbouwplannen moest het kunstwerk weg uit de haven van Breskens. Daar stond het sinds 1997 op een graansilo. Hulpdiensten hadden het vannacht druk met de zoektochten naar een man in een slooppand in Arnemuiden. Hij zou vastzitten in de kruipruimte. De brandweer ging met sloophamers aan de slag, maar kon hem niet vinden. Na 2 uur kwam de 44-jarige man zelf tevoorschijn, ongedeerd. Hij vertelde tegen agenten dat hij dakloos is. Hij moest het terrein verlaten en kreeg een bekeuring. We hebben hier altijd stroom, water, internet. Eigenlijk zijn we bijna vergeten dat het ook wel eens anders kan zijn. Door een langdurige stroomstoring bijvoorbeeld of een overstroming. Denk daar alvast over na, is de strekking van een nieuwe landelijke campagne. Bent u een beetje voorbereid op een noodsituatie? Op een nou niet echt. Nee, volgens mij niet. Wat extra water, een radio. Nee, eigenlijk helemaal niet. Nu tegenwoordig moet je 72 uur kunnen redden. Zou u dat volhouden? Ik denk het wel met alle spullen die mijn vrouw in de kast heeft wel, ja. En als we dan eens even kijken naar een noodpakket samenstellen. Dan gaan we eens even kijken. Heeft u flessen water in huis? Ja, altijd. Eten? Ja. Contant geld? Ja. Nou, zaklampen, kaarsen, lucifers heb ik ook in huis. Misschien heeft u het wel gemerkt. De overheid wil dat u beter voorbereid bent op een noodsituatie. En daarom lanceren ze de campagne Denk vooruit. Je moet nu nadenken over wat je dan gaat doen. Als je in die situatie zit, dan overkomt je zoveel, dan heb je daar geen tijd meer voor. Dus je moet echt creatief nadenken over wat overkomt me dan en wat kan ik daaraan doen. En die campagne is nodig omdat we eigenlijk vergeten zijn dat we wel eens in de problemen kunnen komen als samenleving. En dat betekent dat we dus eigenlijk vergeten zijn hoe we ons misschien in die 72 uur, want daar gaat het dan over, moeten redden als er geen elektriciteit meer is of een andere voorziening uitvalt. Wat doen we dan? Het gaat erover dat mensen weer bewust zijn van het kan gebeuren, dat is 1. En 2, wat kan ik dan doen? Moeten we ons daar echt zorgen over maken? Nou ja, de kans dat we in een situatie komen dat er een keer elektriciteit uitvalt, om welke reden dan ook, is gewoon aanwezig. Het kan zijn door de situatie in de wereld, het kan zijn door gewoon technische storing of nou ja, wat we nu natuurlijk zien, de hele druk op het energienet, waardoor dingen mis zouden kunnen gaan. Maar ook klimaatverandering, de kans op ernstige wateroverlast waardoor dingen uitvallen, wordt ook steeds groter. Nu zei u aan het begin, ja, ik ben eigenlijk helemaal niet zo goed voorbereid. Het is nog niet zo slecht. Nee. Het is nog niet zo slecht. Nee. Keurige score. Zo. Ja, nou, dat is mooi toch? Ja. Had u dat verwacht? Nee, eigenlijk niet. Nou, als u dan kijkt naar de checklist. Nou, dan zit ik nog niet zo slecht. Nee, er mist 1 vinkje. Ja, klopt. Een keurige volle kaart. Ja, ik denk dat er al heel veel bij iedereen gewoon in huis is. Hè? Als je naar een noodpakket kijkt, iedereen heeft wel water in huis, hè? Of iets te drinken, zeg maar. Eten,
Nou, dat is er ook. De vraag is, kan ik het koken? Nou, dan kan je, zou best eens een keer zonder een 3-gangen menu zeg maar de dag door kunnen komen. We hebben het over drie dagen effectieve, 72 uur. Ja, wat kan je daaraan doen? Ik denk dat heel veel mensen al meer in huis hebben dan dat ze weten. Is dat noodpakket nou voor iedereen hetzelfde? Nee, dat zal per situatie verschillen. Heb je kleine kinderen is het anders dan dat je alleen met volwassenen bent. Heb je huisdieren, is natuurlijk ook weer anders. Hè? De kat en de hond moeten eten hebben. Maar ook een tropisch aquarium. Hoe houd je dat warm? Daar moet je ook over nadenken. En zo zijn er tal van dat soort specifieke dingen die mensen zelf even moeten bedenken, zeg maar. Wat betekent dat dan? Een echte wisselvallige herfstdag was het. Soms een bui, soms zon en een regenboog. En het was fris, vooral met die noordenwind. Die wind draait vannacht naar het westen en neemt iets af. Verder ook morgen weer zon, maar ook weer een paar buien. En op onze website en app lees je nog over 3 jongens die er vannacht met een bestelbus vandoor gingen en tegen een boom crashten. De jongste joyrider was 12 jaar oud. Dat dus online. En dan zit deze Zeeland Nu erop. Morgen weer 1. Tot dan en een fijne avond.